Geen spijkerbroek, altijd keurig gepoetste schoenen, een keurig jasje, geen onaangename geurtjes, niet uit de mond ruiken en bovenal geen warrig haar. Nou, daar kom ik wel mee weg, denk ik. Zoals dit kan eigenlijk niet? Als politiek verslaggever, ja, ik zou het niet doen als ik jou was. U bent er nog niet helemaal op gekleed, dus. U vindt dat ik dat moet aanpassen? Nou, ik bemoei me nooit met de kleding van anderen. Als u het ook niet met mijn kleding doet. De rol die jij hebt, daar kan het heel goed bij. Maar als je in het 8-uur-journaal serieuze dingen over de politiek moet zeggen, zou ik zeggen, neem een das. Maar u zorgt altijd wel dat u zelf niet in beeld komt. Dus, nou, meestal niet, hè? Nee, het lijkt me ook verstandig. Geen sandalen, moeten strak in het pak. En ook niet geheel onbelangrijk voor jou, mogen niet meer uit de bek meuren. Ik zou u vertellen, u ruikt geweldig uit uw mond. Bekmuren, dat is het probleem niet, want ik heb mondsnoepjes. Ik zou zeggen, schaf ze ook aan. Kan dit als parlementair journalist? Noem ik mezelf even journalist, hè? Kijk, zolang jij niet in beeld bent wel. Maar ja, nu ben je in beeld, dus nu begint het probleem. Gewoon spijkerbroek mag ook niet, heb ik ook. Ja, met gaten. Je kan hier niet in de Tweede Kamer lopen met gaten in je broek, Tom. Kom op. Die koop je erbij, hè? Ja, nou, volgende keer een hele broek kopen. Ja, als ik zo kijk, dan, zie ik, ja, dan val ik wel, sta ik wel een beetje voor lul. Ja, het is een beetje sneu, maar ja, goed, het is niet erg. Je spijkerbroekje kan ook nog wel, zit lekker strak. En dat vest, ja, ik vind het waar. Deed je nou net? Eventjes voelen of die spijkerbroek strak zat. Oké, nee, is goed. We worden heel amicaal. En geen warrig haar, maar daar heb jij dan geen last van? Nee, daar heb ik geen last van, Tom, van warrig haar. Leuk. Vind je nog iets, dan ga ik even aan het werk. Ja, ga even lekker werk. Tjonge, jonge.